Vooruitgang. Waar brengt het ons naartoe? We willen ontwikkeling. We willen bloeien. We willen succes. Hoe komt het dat anderen succesvol kunnen zijn? Ligt het aan hun achtergrond, waar ze zijn opgegroeid, hun omgeving, hun educatie? Welkom bij Maju Teros, waar ik met u deel hoe het komt dat anderen succesvol kunnen zijn. Laten we samen verder vooruit. Hi dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Maju Teros, waar wij gaan kijken naar verschillende ondernemingen. En vandaag zijn we op bezoek bij Yummy Variety and Taste. Yummy Variety and Taste, als ik daarover praat, dan denk je zeker aan worst, maar het is meer dan dat. We gaan praten met Jermik Partodomso. Jermik, Faigo. Hey, kom maar zijn met jou. Goed. Ik ben blij dat ik je vandaag mag interviewen, eindelijk. En ik ben blij dat je mij vandaag interviewt. Jermik, wacht even, heet je echt Jermik? Nee, Jermik Partodomso is niet mijn echte naam. Vandaag Jermik is niet mijn echte naam. Het is mijn pseudonaam of artiestennaam die ik mezelf toen de tijd had gegeven toen ik gestart was met zingen of met muziek. Maar mijn echte naam is Jeremy Suartono Partodomso. Jeremy Suartono Partodomso. Ja. Geen Partodomso. Dit is Partodomso. Oké. Op zijn Java. Oké, maar Jeremy, vertel een beetje meer over jezelf aan de kijkers. Nou, als je praat over Jermik Partodomso of Jermik Parto, dan denk ik dat de kijkers toch wel een beetje heeft wie ik ben. Maar voor degenen die niet weten, ik ben, wie vertellen hoor, 33 jaar jong. Ik ben van huis uit gewoon, althans ik ben van huis uit, gewoon een jongen, zeg maar, heer. Maar ik heb niet een specifieke vak vanuit de schoolbanken geleerd. Ik wou eigenlijk alles doen dat te maken had met ondernemen. Maar vandaag de dag ben ik, of althans samen met mijn team, samen met mijn vrouw, laat ik dat zeggen, een van de oprichters van Yummy Wars. Zo kennen ze het. Maar door de jaren heen hebben we het geheel veranderd naar Yummy. Met als slogan Variety in Taste. En sinds kort zijn we ook gestart met Shop Online. Dat zijn bekende ondernemingen in de samenleving nu. Maar ik ga toch wel even terug op Jeremy Partodomso. Vertel eens, waar ben je opgegroeid, waar ben je naar school gegaan? Ik ben opgegroeid of geboren getogen in Lelydorp, in Wanica. Daar ben ik opgegroeid als kleine jongen. Lelydorperweg, 139, dat weten heel veel mensen. Daar ben ik opgegroeid met, niet alleen met Javanen, maar omdat om mij heen ik ook verschillende culturen had. Verschillende volksgroepen als de Matawai, de Saramacaan, maar ook de Hindustan. Aan de Lelydorp. En die blok waar ik bleef, of nog steeds bleef, heb je heel van dat gemengd gedeelte. Ik heb de lagere school, de Afrika school bezocht, vervolgens naar de Milo school, dat was de Johannes Vrolijk school. Helaas moet ik dus na 2 jaar weggaan, omdat ik 2 jaar achter elkaar ben blijven zitten. Heb ik de technische school gedaan, technische school 3 aan de Kankandistraat. Daar heb ik, wou ik eigenlijk elektro doen. Ik ben tot de 2e klas, ook weer hetzelfde. Moest ik weggaan, omdat ik 2 jaar achter elkaar daar vast zat. Maar ik was daar een beetje erop. No, nog net niet. Maar toen heb ik dat is ook heel belangrijk om te laten weten. Ik ben opgegroeid door mijn grootouders. Dus heb ik afspraak met mijn grootouders gemaakt van ik moet toch wat doen met wat betrekking school. En ik heb de SAO gedaan, automontage. Dat is een vakschool en ik heb het binnen 6 maanden afgemaakt. Waar normaal een bepaalde student het binnen een jaar of 2 moest afmaken. Maar het hangt van jouw snelheid af. En daarna heb ik dus de avondbureau gedaan en ook weer niets van terechtgekomen. Maar ondertussen doe ik dus nu de onderneming en doe ik trainingen waar ik kan volgen. Mijn beste studie, mijn beste school tot op de dag van vandaag is de straat. Wat ik met jou deel, wat jij met mij deelt, dat is mijn beste leermoment, zeg maar. Dus ik ken Jermik als iemand die van alles heeft gedaan. Zoals hij heeft gezegd, voor mensen die hem niet kennen, maar iedereen kent hem een beetje. Jermik is zanger geweest, Jermik is omroeper geweest, Jermik is comedian geweest. Ik zeg geweest, ik weet als je er nog bent. Je hebt meegedaan aan cabaret. Je hebt zoveel dingen gedaan, Jermik. Dat misredt no sabi. Je bent ook clown geweest. Dus van al die zaken die je hebt gedaan, heb je uiteindelijk
je pad gevonden. Dat is ondernemen. Oké, dus dat is heel interessant, Jurgen. Als je nu praat over je onderneming, Yummy Variety and Taste, en je hebt je ook shop online. Wat was je exacte loopbaan geweest om te komen tot waar je nu bent? Je hebt heel veel mooie punten aangehaald, Marciano, wat ik allemaal ben geweest in persoon. Daar praat ik over als het gaat om publiek figuur. Maar aan de andere kant, ook in het bedrijfsleven, heb ik ook voor heel veel werkgevers gewerkt. Ik heb, om te beginnen ik heb gestudeerd, laat ik het zo noemen, automontage. Maar mijn eerste werk daarna was in een sloopbedrijf. Dus ik was gewoon leerling. Dit is sloopbaggie. Dus ik heb goudsmid gedaan, ik heb bakkerij, maar dat is vanaf jongs af. Bakkerij, ik heb callcenter gewerkt, ICT. Je hebt eerlijk gezegd radio, dus media. Maar niet te vergeten, ik heb ook de horeca gedaan. En het mooiste ervan, Marciano, wat ik dus dan wil delen is, ik heb het dus daarin al gezegd, mijn uiteindelijke, echte, beste leermoment is de praktijk. Ik kon daar net komen op dat woord, maar praktijk is mijn beste leermeester. En alles wat ik daar heb gedaan in het verleden, gebruik ik dus nu in mijn onderneming. Een simpel voorbeeld is ICT. Natuurlijk is ICT van 10 jaar geleden niet meer hetzelfde als van nu, maar de basic heb ik kunnen leren waar ik dat kan toepassen in mijn onderneming. En ik begrijp ongeveer wat bepaalde dingen zijn, zodat ik weet van hey, dit is wat ik wil doen. En daaruit neem ik op. Daar heb ik die lering genomen. Met betrekking tot media. Ik kan dus nu wel weten van hey, als ik een videospot wil maken, als ik met een marketingteam zit van hey, dit is wat ik wil hebben. Maar dat komt uit het perspectief van het gedeelte van media. Zo ook met het gedeelte van MC, cabaret. Ik maak ervoor, of ik zorg ervoor dat mensen van me houden. En daarvan kunnen de mensen van enorm. Het product van Jurgen, als er wat is, kan ik Jurgen altijd bereiken. En dat heb ik geleerd bij het gedeelte van het podium. Dat mensen me kunnen zien en dat mensen weten wie ik ben. Zodat ik mijn product kan zeggen van dit is mijn product. Ja. Dus al die zaken die je hebt gedaan, alle werken die je hebt gedaan, hebben erbij toegedragen dat wat jij dus nu hebt opgericht, dat is. Het is dat, het heeft geholpen in het passen en meten. Zoals je het weet, dat is niet makkelijk in de onderneming. Het draagt nog steeds bij als het gaat om de creativiteit, om alles bij elkaar bij te regelen. Ja. Oké, maar dus naast dus dat wat je hebt meegenomen vanuit al jouw vorige werkgevers, wat waren de risico's of de grote challenges die je hebt moeten meemaken om jouw huidige ondernemingen te starten? De challenges was, ik denk nog steeds, maar nu in mindere mate, is jezelf waarmaken. Vele mensen hadden dus, althans het gros had geen belief van ik zeg maar wat, een simpel voorbeeld, mensen van de buurt zouden, simpel voorbeeld. Ik ben een jongen die van schreeuwen hield met rape by Sigrid op boord, snap je? Big joke en al die soort dingen. En mensen dachten hier in het begin van, dit is toch maar een joke, dit gaat niet blijven. Maar hebben ze dat geuit, hè? Misschien niet face-to-face, maar je hoort het wel. En die feeling hoe men met je omgaat in die periode, dan zeg je van, ik denk dat ze judgen op basis van mijn uiterlijk. Omdat ik iemand ben, trouwens je kent me, ik ben iemand, ik hou van lachen, ik maak van alles een grap. En dat maakt mij, dat ben ik, snap je? En dat zijn eigenlijk de challenges die ik in het verleden eigenlijk had. Het zoeken van finance, dat is niet zozeer een challenge, dat zal altijd een challenge blijven, maar het is niet een challenge waar je niet kan winnen, zeg maar. Maar echt die challenge waar ik dus nu kijk is inderdaad waar mensen, zoals ik het eerder zei, mensen in mijn omgeving, familieleden, dat zijn mij zomaar doen. Score allemaal neem ik af. Samen zo doen. Maar hinderde dat je? Nee. Het is, kijk, ik kan het nu vertellen met trots. Waarom ik dat zeg? Omdat ik heel veel mensen, jongeren ken, die ook daarmee zitten. En precies zo, die vraag die je hebt gesteld, dwarsbometje of wat was je vraag zo net? Het hindertje. Dat het bij de jongeren van tegenwoordig wel hindert. En dat ze meer focussen op dat gedeelte in plaats van hun plan voor te zetten. Snap je? Dus, maar nu kan ik zeggen van nou boy. En bij bepaalde mensen die het nu zeggen van boy, ik had het niet gedacht
dat je het zou maken. Bepaalde mensen zeggen het niet. Je zegt maar, wat is jouw mening nu? Wat zie je? Van, je bent het doorzetter. En doorzetten is iets waar je als ondernemer, jong of oud, moet hebben. Ja. Ja, dus ik kan me terugvinden daarin, omdat ik mensen meemaak die zeg maar het gebrek aan scholing gebruiken als excuus om niet verder te gaan. En jij hebt gewoon dat niet gebruikt als excuus. Je hebt talenten en dat heb je gebruikt om vooruit te gaan. Ja, ik heb talenten om direct duidelijk te zeggen aan de mensen, aan de kijkers, zeg maar. Ik heb inderdaad niet heel veel wat betreft school, schoolpapier of op de schoolbanken te zitten. Ik hou van quotes, Masha. Bill Gates heeft het gezegd. Ik ga het in het Nederlands zeggen. Toen hij op school was hij niet de student die de 10e behaalde. Het waren zijn medestudenten die de 10e behaalden. En die mensen die nu de 10e behaalden, werken dus nu onder hem. En dat was voor mij een leidraad. In de zin van, mina was niet, maar belangrijk, ik moet weten wat ik wil doen en wat ik ga doen en wat ik kan doen en wat ik nog kan doen. En dat heb ik gedaan en ik probeer dan mensen om me heen die zeg maar iets meer kennis dan me heen op een bepaald gebied. Dan ga ik met die mensen bemoeien, waardoor ik dan meer van ze kunnen leren. En als we samen kunnen werken, dan is dat een succes voor mij, want hij stuurt me natuurlijk ook meer naar boven. En ik zorg ervoor, of als het kan, dat ze voor mij werken. That's it. Ja. Oké, dus je hebt zelf aangegeven dat je grootste challenge was. Dus dat je zelf moest gaan bewijzen aan de anderen. Ja. Omdat ze zagen als iemand die niet serieus is, omdat je grappen maakt. Maar dat is je aard. Oké, dus je bent verschillende dingen geweest. MC, zanger, je hebt gewerkt. En dan heb je die stap gemaakt om te beginnen met Yummy. Toch? En je bent begonnen met worst verkopen of worst produceren. Waarom die keus? In 2009, 2010 had ik al tegen mijn vrouw gezegd, ik wil worst verkopen. Maar we waren jong, waren in die tijd 19 en 21 jaar. Maar wat was je baan voordat je begon met worst? Wat was mijn baan voordat ik worst verkocht? Ik werkte samen met mijn vader als landbouwer. Mijn vader is van huis uit tuinbouwer, maar een tuinbouwer die 3 tot 4 hectare plant. En Marciano, wat ik belangrijke, maar ja, maar daarvoor, Marciano, sprak ik tot mijn vrouw van ik wil worst verkopen. Maar in de tijd had je echt veel van die worstmannen die voor de winkel stonden. En toen zei ze, maar waarom wil je iets doen wat zoveel mensen het al doen? Toen gaf ik dan eigenlijk van oké, je hebt gelijk, gaan we daar iets anders doen. Maar het interessante van waarom ik voor worst heb gekozen is het volgende. In 2010 had ik een teleurstelling. Ik zal maar niet zeggen wat voor teleurstelling het is. Het is een teleurstelling die me eigenlijk die moed gaf om te ondernemen. En ik zei het, ik ben in 2010 gestart met mijn vader om te werken als tuinbouwer. Maar, boy, moet ik ook wel heavy en we praten cassave en kousenman. Maar we starten half 6 in de ochtend en pas gaan we tegen 12 uur, 1 uur in de ochtend naar huis. Dat is samen met je vrouw? Ja, samen met mijn vrouw en mijn dochtertje, die was toen nog klein, die ging nog niet naar school. En op een gegeven moment zei ik van, dit ga ik niet meer aankunnen. Ik wil jullie niet zo laten lijden, sterker nog niet mijn dochter. Want kijk, straks ga je beter begrijpen. Mijn dochter heeft misschien niet qua inbreng geen geld ingebracht in onderneming en maar ze heeft tijd geofferd die ze met de vader en de moeder eigenlijk moest doorbrengen. Dat heeft ze geofferd en dat is van onschatbare waarde. En ik heb mijn vrouw gezegd van ik wil dit niet doen. Ik ga worst doen. Weet je of dat ik ga het doen. En geloof me, ik heb geleerd, Marciano. Ik deed MC-werk bij een car audio battle en in die periode was er veel worstmannen die daar toen heb ik eentje gehad, ik wil worst leren, jong. Die man heeft me zo lang heeft me beloofd en noem maar op. En dan maar heeft niet en één van ze heeft me wel geholpen. Die man heeft maar 2 kniepjes geweest. Ben ik naar huis gegaan. Maar het is dus het maken van worst of het verkopen van worst? Het maken van worst. Want mijn focus was altijd, ik wil maken. Ik wil niet echt gaan zodanig verkopen langs de weg. Ik wil groothandel zijn. En dat zijn we ook nu. Daar kom ik dus aan straks op neer. Die man heeft me 2-3 kniepjes geweest hoe je worst moet maken. Ik ben naar huis gegaan. Ik heb mijn vrouw gezegd van wij gaan dus nu echt starten. Ik had geen geld, Marciano. 0,0. Kijk wat een marktonderzoek is, Marciano. Sharon en ik hebben, na die eerste batch die is gemaakt door die man, hebben we een paar gesneden, zijn we naar
Kommerwijnen gegaan. Met mijn auto zijn we gestart vanuit Meerzorg, richting Mariummer, alle Worsman op stop. Dus dat na eerste best zijn met die voetbalserie. En nu ben ik in mee. Nou, trouwens ben ik niet. Oh, dat nou, oké. Dat was het niet het juiste. Ik rijd alle worst tenzij je sabi naar Kommerwijnen en die stop je bij een piece worst. Op een gegeven moment wil je worst worden. Alleen om die mensen te overtuigen van, ik wil geen worst kopen van ons. Snap je? En ga je eerlijk zeggen, 80% van die worstmannen die toen de tijd niet wou nemen bij mij, bestaan op dit moment niet meer. Snap je? En een bepaald van de percentage die nemen nu uiteindelijk bij ons. Maar terugkomend, zo was ik dus aan begonnen om mijn worst te maken. En ga je eerlijk zeggen, het heeft me een maand of 2 ruim geduurd om op grote schaal te draaien. Dat is in de periode van 2011, of nee 12 tot en met 13. Dus je hebt gewoon op een gegeven moment heb je gezegd van oké, ik wil dat ding leren. Je hebt iemand gevonden die dat ding heeft geleerd. Dan ben je zelf gaan experimenteren. Je had 2 financierders. Precies, ja. De dochtertje. En inderdaad, het is gewoon, je was resourceful geweest. Resourceful is je vindingrijk. Dus je hebt gewoon gewerkt met wat je hebt. Precies. En inderdaad, je hebt het gewoon terugbetaald en dat is geen zonde. En dan heb je dus een tweede financiërder en dat heb je ook terugbetaald. Ja, die moet ook terugbetalen. En dat was allemaal nodig om te groeien. Precies. Niet zozeer, laten we het zeggen groeien, maar het was nodig om te starten. Ja. Elk moment is een milestone voor mij. Waarom ik dat zeg? Wanneer je op dit punt bent en je bent 1 centimeter of 1 kilometer verder, is dat voor je volgende punt om verder te gaan. We hebben heel veel meegemaakt. Mensen zullen wel zien van ja, deze man heeft geen probleem met betrekking tot zijn onderneming. Maar we hebben ook heel veel obstakels meegemaakt, zowel financieel als te zijn besluiten die genomen moeten worden. Een simpel voorbeeld is namelijk, nadat ik ben gegroeid, ik zag dat op dat moment groothandel op zich aan de wakker, mensen hadden geen vertrouwen in mij, dus daar kom ik weer op het gedeelte van vertrouwen. Worsman hadden geen vertrouwen in mij, dat mijn product het zou slagen. Ik heb dus dan, mijn team bestond toen eerlijk puur tussen mijn vrouw en mijn dochter. Mijn dochter ga ik altijd meenemen, hoe je het keert of draait. Deze 2 mensen hebben me bijgestaan tot de dag van vandaag. En die waren een team. En op een gegeven moment in 2012 ben ik gestart en ik zeg van nou, ik wil nu wel een kiosk openen. Toen zijn we weer een MO, een marktonderzoek gaan doen, een research gaan doen, zelf met mijn auto rijden door de kwartaalweg van die zou goed zijn om dingen. Dus al die soort ideeën had ik, totdat ik zei van nou, hier wordt het. En toen zijn we gestart om echt een lening te nemen bij de bank. Dat is bij de Godo Bank in 2012 of 13 om het te goede. In elk geval, maar ik heb mijn businessplan zelf gemaakt. Ik had je nog gevraagd hoe je businessplan maakt. Toen dat tijd kan ik me heel goed herinneren. Ik kreeg ook hulp van anderen. Mijn financiële verslag, mijn eigen financiële verslag. En toen zei de bank van, we kunnen je dat bedrag niet geven. Je gaat beginnen met een bepaald programma, het heette MKP, microkredietprogramma van de Godo. En je kon krijgen maximaal 6000 SRD, dat is in 2012. En ik heb krediet gekregen ergens in december 2012 en ben ik gestart met het bouwen van een kiosk aan de Kwartaweg. Dat is de eerste kiosk waarmee we zijn gestart. Zijn we dus dan daarmee gestart en we hebben het geopend. Ik heb mensen gevraagd, ik moet ook toegeven voor Marciano dat heel veel mensen me hebben geholpen zonder een goedkope cent te vragen. Als ik nu naam moet noemen, zijn het heel zijn, ben ik morgenochtend niet klaar. Die mensen ben ik ook zeker dankbaar. Als ik kijk naar dit programma, als je weet dat je daar behoort, thank you. Ben ik gestart en de dag toen ik die opening deed, had ik maar 37 SRD van die 6000. Had ik maar 37 SRD op mijn bankrekening, Marciano. Geloof het, die belief het, die 6000 heb ik in 6 maanden betaald. Waar eigenlijk in een jaar of 2 jaar moest, heb ik in 6 maanden betaald. Heb ik een tweede lening genomen en zo ben ik dus verder gekomen. Wat heeft Yummy nu allemaal? Kijk, nu heeft Yummy heel veel. Wat voor producten? Voor ik daarop kom, kijk, dit gedeelte Marciano is heel erg interessant. Okay, heel interessant. Ik zei het, we hebben heel veel tegenslagen meegemaakt, dat is één van ze. Nou, dat is geen tegenslag, dat is eigenlijk een succes, een groei van waar je thuis bezig was, ga je dus een stapje hoger, dat je dan zelf het product aan de markt gaat brengen.
Het volgende is namelijk in 2015, waar wij die stap hebben gemaakt om een restaurant te openen, alleen voor worstproducten. Het is ons geluk, Marciano. Ik kan je wel zeggen dat wij moeten dealen weer met het eerste punt. We hebben niet volledig bedrag gekregen. En toen we het bedrag in handen kregen, was de eerste devaluatie van het Surinaamse munt. Dan waardoor het 100% bedrag ik maar 25% kreeg. En die 25% is nu 10% geworden. Dus daarmee moest ik mijn onderneming in 2016 gaan starten. Dat is onze eerste worstrestaurant op Noord. Dus je bent dus van een kiosk Naar een naar een wasrestaurant. Oké. Dan moet je kijken, die shift is gemaakt. Mijn idee was om groothandel te doen, om alleen te produceren. Het is niet gelukt. Ben ik gegaan naar retail om zelf mijn worst te maken en te brengen naar de man. En op dat niveau te brengen van het restaurant. En daar zijn er heel veel momenten, leermomenten die ik heb meegemaakt. 2019 hebben we gezegd van luister, we gaan niet meer focussen op het verkopen via de kiosk of restaurant. Dus dat bedoel ik onze eigen restaurant of kiosk. We gaan dus nu werken met mensen. En daar is waarin ik me sterk heb gemaakt om met mensen te werken. Vandaag de dag 2020. Wat bedoel je met werken met mensen? Als iemand wil ondernemen, op het gebied van worst, die wil worst verkopen, doe jij je investering op dat gebied. En ik zorg ervoor dat je mijn naam kan krijgen en mijn producten kan krijgen. Dat je dus aan mijn product kan. Kind of een franchise. Precies waarmee ik toen ik ben begonnen, doe ik dus nu groothandel. Dus wij produceren nu worstwaren op grote schaal voor de kiosken. We doen dus nu ook vleeswaren, we verwerken vlees, kip in het bijzonder kipfilet. We fileren dus dan kip. Is wel buitenlands kip, maar we fileren we dus in Suriname. Wij doen dat. We werken ook met andere kippoeliers om een Surinaamse kip aan de man te brengen. Dan praat ik over de restaurants, maar we zijn nu ook bezig om dat te brengen bij de supermarkten. Aan de andere zijde maken we dus eigenlijk meer producten. Dus yummy vleesgedeelte proberen we dus dan eigenlijk uit te brengen met meerdere producten. Dus wij proberen dus nu ook zoveel als mogelijk importvervangende producten te maken, waaronder nuggets en sausages. Daar gaan we dus nu op focussen. Terwijl worst nu zijn eigen baan leidt. Ja. Wanneer je een obstakel tegenkomt, zie dat als motivatie. En dat heeft een heel mooi verhaal. Dus in 2014 vroeg Marciano, dat zei mij of je weet niet verkopen joh. Maar Marciano dat zei was niet de organisator, hij was namens de VIE om eigenlijk te onderhandelen voor de Indonesische ambassade, maar uiteindelijk bepaalde de Indonesische ambassade wie zou moeten meedoen. We hebben zoveel voorbereidingen gedaan, veel geld erin gestopt in voorbereidingen en 1 minuut voor 12 hebben we gehoord dat we niet mochten meedoen. Waarom? Men vond worst is geen Indonesisch product. En ik snap het. Heel in het begin was er een probleem met vleesworst dat men varken verkocht. Want je weet, Indonesië te maken met moslims, dus geen varken. Desondanks we hebben aangegeven dat we geen varken gaan verkopen, werd ons eigenlijk deelname ontzegd. We mogen niet meedoen. We hebben onze stotters voor de achterkant. De mensen die Sanagoudaya toen kenden, dat klein kampje aan de achterkant, daar hebben we geoccupeerd. En ik was helemaal aan het eind, als laatst. En geloof me, we hebben dus aan die dag sausage bakar geïntroduceerd. Het is het idee van Marciano en zijn vrouw Moni, mag ook gezegd worden. Jij hebt het uitgewerkt. Nee, maar het is een idee en dat is die power. Dat is die power, er is een idee geopperd en er is een ander gedeelte die het heeft opgepakt. En anders gaat dat niet. Snap je? Hoe je het kind afdraait, de credits zijn bij beide. En geloof me, en dat is weer het gedeelte Marciano, waar ik me moest aantonen wie ik ben. Bewezen. Ja. En respect dat men dus nu, of althans de Indonesische ambassade, dat we een goede samenwerking hebben. Dat gelijk na dat jaar ik altijd als eerste werd gevraagd om mee te doen. Ja. Soms willen mensen wel zien wat je kan, maar dat gaat maken dat je zelfverzekerder zal zijn. Dus als je vindt dat iemand je tegenwerkt, bewijs die persoon wat je kan. Ja, helemaal. Oké, dus we gaan even terug naar het verhaaltje van je. Dus je bent dus nu niet je bent gestopt in 2019. Ja, en nu gaan we naar 2020. Geen mooi jaar, maar in elk geval heb jij het heel goed kunnen oppakken. En Shop Online, vertel even wat is dat precies? Shop Online is niets anders dan een supermarkt waar je inkopen kan doen, alleen is dat online. Suriname,
was misschien nog niet ready met online shoppen, in Suriname zelf. Maar vandaag de dag zie je wel dat er een bepaalde groei is met online shoppen. Ja. Oké. Dus in elk geval heb je gebruik gemaakt van eigenlijk de behoefte. Nee, je bent ingegaan op de behoefte dat mensen gewoon van huis uit willen shoppen omdat ze niet op straat willen gaan zoals vroeger. Ja, Ja, precies. okay. Je doet het heel goed met je ondernemingen. Zoals je hebt gezegd, bij iemand die niet opgeeft ervoor gaat. Maar ik wil toch weten, wat is de kracht van jouw onderneming? Zoals ik het eerder zei, het is niet iets van alles heeft mijn aandacht, alles heeft de 100% energie. Wij moeten dus gaan zien, ik zeg gewoon maar wat als je dat doet. Wash is al geproduceerd. Natuurlijk hebben we eraan gewerkt, we hebben gemaakt, we hebben het bekend gemaakt. En als die zijn succes behaalt, dan heeft iets een bepaalde succes. Maar er zijn ook wat producten die we op de markt hebben gebracht, waar op een gegeven moment ook geen succes hebben bereikt. Maar we hebben evenveel aandacht gegeven, maar het is misschien het juiste moment of het product is op dat moment niet bekend of wat. Misschien, ik zeg maar wat. Maar zoals ik het eerder zei, alles is gewoon hetzelfde wat dat betreft. Ja. Wat zou je aan een startende ondernemer willen meegeven die niet genoeg weet heeft over zaken zoals financiën, zoals marketen of produceren? Wat is het belangrijkste die zo'n persoon moet hebben? Hebben? Ja. Of wat moet hij in acht nemen om te starten? Starten. Niets in acht nemen. Ik heb niets in acht genomen. Let wel, ik praat voor mezelf. Ik neem mezelf als voorbeeld. Ik heb geen rekening gehouden met niets. Het enige wat ik kon doen is goed praten. Snap? Ik heb, Dus dat is je kracht eigenlijk, hè? Ja, als je dat bedoelt is dat ik kan nog steeds goed praten. En dat heeft me eigenlijk gemaakt om gewoon te starten. Maar ik had geen weet van vlees moet je zoveel graden bewaren. Ik noem maar technische dingen, wist ik niet. Maar laatste marketing. Snap je? Marketing is de afgelopen een jaar of 2 jaar waar ik dus dan eigenlijk een beetje ben gaan verdiepen of een beetje ben gaan leren. Maar belangrijk is starten en gaandeweg zal je dus aan leren wat je wil leren. Je moet wel weten wat je wil leren en wat je wil doen, zoals ik het eerder zei in het interview. Je moet wel weten wat je wil worden en wat je wil doen, zeg maar. Ja. Kijkers, jullie hebben het gehoord. Als je denkt om te starten als jonge ondernemer, moet je gewoon doen. Maakt niet uit wat je plan is, je mag zoveel berekenen en tekenen, maar je moet gewoon doen en je moet durven. En zoals Jeremy heeft gezegd, hij heeft natuurlijk zijn talenten gebruikt en een van zijn talenten is praten en hij is gewoon gestart. Jeremy, heb je nog een laatste boodschap voor onze kijkers? Nou, voor de kijkers van dit programma, Marciano heeft veel vragen gesteld. Ik heb heel veel gezegd, maar het gaat namelijk om ondernemers, daar gaan we aandacht meer op richten. Als je moet starten, start. En ik heb het ook al gezegd, als je een tegenslag tegenkomt of noem maar op een challenge, ga die energie niet gebruiken om het negatieve gedeelte juist naar boven te brengen. Maar gebruik die energie om het positieve eruit te halen. Gebruik de energie om die persoon of wat dan ook te bewijzen wat je kan, wat je bent. Gewoon bewijzen en gewoon doen. Maar gebruik je energie niet voor dingen die je eigenlijk achteruit brengen of je alleen daar blijft houden. Gebruik je energie om zaken die je vooruit laat brengen. Gebruik het daarvoor. Dat is het enige wat ik kan zeggen, omdat ik moet maken net heel veel mee in social media waar mensen klagen mag je. Dat is normaal, dat is allemaal menselijk. Maar het gaat namelijk om de focus. Waar ga je energie stoppen? Wat focus? Daarom wil ik dat gebruiken als boodschap voor de startende ondernemers. Maar ook de ondernemers die langzamerhand gaan groeien. Ga geen klanten bespreken. Dat is wat we niet moeten doen. Maar nogmaals, alles kan gebeuren. Fout is normaal. Hè? Het gebeurt in elke onderneming. Als een klant geen goede ervaring met een product of een dienst van je heeft gehad de afgelopen periode, luister naar die klant. Maar ga niet defensief om te zeggen van ja maar mijn product, boom, dit is nou mijn product. Want die feedback van die klant kan maken dat je product 10 maal beter, 100 maal beter dan wat het nu is, die je denkt dat het al goed is. Dus nogmaals, positieve energie moeten we gebruiken voor
positieve dingen om zaken die ons vooruit gaan brengen. Dat is mijn boodschap voor vandaag. Zaken die ons vooruit gaan brengen, niet te veel klagen. Goed gezegd. Dankjewel guys, tot de volgende keer in Maju Terus.